Kijk, hier zit ook weer. Want met die composiet, dat is volgens mij sowieso wel een goede bijenplant hier ook weer. Dit zijn weer andere bijen, zie je dat? Ja, die zijn wat grijzig. Dat is ook mooi hoog, hè? En je hebt ook een herfstleeuwentand, die bloeit dan weer wat later. Die lijkt er ook wel heel veel op. Maar dit is gewoon streepzaad. En het is eigenlijk ook niet zo belangrijk, hè? De naam, het is toch meer de beleving, hè? Van, ja, dat... En dan die combinatie hier, een hele eenvoudige veldzuring, hè, waar, hoe mooi die kan zijn. En dan zeker die combinatie met die kleuren, hè, geel en rood. Prachtig. En die is weer wat groener. Ja, is leuk. Leuk. Voor mij daar nog een paar mooie waterplanten nog. Hier, weet je wat welke dat is? Nee, nee. De blauwe glazen was er zo. Van libellen heb ik niet zo. Er zijn er ook honderden. Nee, maar kijk nou, in die kerk, daar zit ook alweer beestjes. Yes, ja. Dat lijkt trouwens wel daar verderop, maar krabbescheer een oude. Kan dat, ja, dat is daar verderop. Krabbescheer, weet je wel dat dat een teken is van. Maar schoon water. Schoon water, ja, zeker. Alleen hij kan wel verlanden, hè? Als die plant kan zich zo ontzettend uitbreiden. Ja, hier rijden, hè? Ja. Nou, mooi. Zo zie je maar, die krabbescheer geeft ook weer aan hoe de kwaliteit van het milieu is, hè? Van het water. Dat is hartstikke leuk, joh. En die kant op. Prachtig. En hier heb je dat krabbescheer, zie je dat? Ja, ja, dat is een hele. Hier zit het ook al vandaag. Ja, de stern, hè? Die broedt daarin. Maar goed, die hebben we hier dan niet, maar. Die komt hier niet voor. Nee. En die gele lis ook prachtig. Weet jij dat nou, Tom? Wat? Nou, de pompenblaren van de Friese vlag. Is dat nou de gele plomp of is het nou de waterlelie? Ik denk de waterlelie. Ja, ik denk het ook. Want de gele plomp heeft wat puntiger. Ja, maar dit is toch wel een beetje de Friese plant, hè? Ja. De gele plomp. Ja. Dus ook weer een beetje die boterbloem zit er weer een beetje in, hè? Weer een hele pure plant. Maar geweldig. Je ziet hier die futen, die maken daar weer gebruik van. Ja, futen is echt ook wel schoon water, hè? Ja. Erop zie ik weer ladies. Ik zie ook hele dikke vissen zwemmen. Ja, die, leuk man. Het maakt het plaatje helemaal compleet hier.